En zit er komen bij zitten. Dag Birgit. Dag Maarten. Zeg, ja, je bent al 10 jaar bezig met de begeleiding van mensen met een suikerverslaving en overgewicht. Klopt. Is dat mooi samengevat? Min of meer. In een notendop. Ja. Nu, zo'n suikerverslaving, dat moeten we best wel vrij ernstig nemen, hè? Ja, inderdaad. Eigenlijk, een suikerverslaving, dat is eigenlijk bijna zo erg als de pest in de middeleeuwen. Ja. Dat is wel... Oké. Ja. Ja, dat is wel heel ernstig eigenlijk, want wanneer ben je suikerverslaafd? Hoeveel moet je dan binnenkrijgen? Ja, het ligt er meer aan als je zegt wanneer ben je suikerverslaafd, als je niet zonder suiker kan. Hè, bijvoorbeeld, je voelt je slecht en zegt, ah, ik heb suiker nodig. En als je dan geen suiker krijgt, dan word je heel vervelend, kribbig. Ja, Davy? Ja, misschien wel. Ik merk wel als ik echt moe ben, dat ik misschien wel eens naar een cola eerder grijp, ja. Om toch wel suiker. Ja? Dus niet goed is. Niet goed, nee. Oké. Okay. Nee. Want zo'n verslaving, hoeveel is het dan ook dat je een bepaalde hoeveelheid binnenkrijgt voor je verslaafd wordt? Want... Hangt van mens tot mens af. Meestal, maar het begint al vanaf dat je heel klein bent, hè. Overal zit suiker in, zelfs in babyvoeding. En dus ja, we zijn heel veel gewend om elke dag suiker te krijgen. En dus voordat je het weet, ben je suikerverslaafd eigenlijk. Ja. Er zijn ook al heel veel kinderen die... Dus het begint eigenlijk al vroeg. Dus de ouders, grootouders moeten nu eigenlijk opletten. Ja, zeker. Want eigenlijk begint die suikerverslaving al vanaf kind zijn. Ja, inderdaad. Dat zit al in die pottekes. Ja, dat zit er al in. Ja, ik heb het onlangs gehoord, het zit echt werkelijk in bijna ieder product. Ja. Brood, noem maar op, er zit bijna overal suiker in. Ja, dat klopt. Omdat eigenlijk is suiker, het heeft twee functies. Hè. Het is een heel goedkoop bewaarmiddel, dus dingen blijven langer goed. En ten tweede, omdat fabrikanten weten dat er een hele hoge verslavingsfactor aan zit, gaan ze er extra suiker in doen, zodoende dat je eigenlijk elke keer opnieuw naar dat product gaat. Nu, we hebben wel suiker nodig, ons lichaam heeft suiker nodig. Ja, maar je kan suiker halen uit fruit en groenten. Ah ja, oké. Okay. Ja, je hebt niet echt toegevoegde suikers. Dus de toegevoegde suikers hebben wij niet nodig? Nee, echt niet. Nu, als je dan zo die verslaving, wat kan dat veroorzaken? Welke schade kan dat brokken aan ons lichaam? Nou, er wordt heel veel gezegd over suiker. Hè? En veel mensen weten al dat je overgewicht krijgt van suiker. Je krijgt meer kans op diabetes, te hoge cholesterol. Dat zijn de dingen die de meeste mensen eigenlijk al wel weten. Maar wat veel mensen nog niet weten, dat is dat het een enorm effect heeft op je veroudering. Yeah. Dus, ik zie je ineens. 2, 3, 4, 5, ja. Okay. Ja, nee, het heeft een enorm effect op je veroudering, omdat het eigenlijk, ik zei dat net, het is bijna even erg als de pest in de middeleeuwen, maar het is ook echt zo. Je gaat eigenlijk vroegtijdig verouderen, omdat er allerlei processen in je lichaam kapot gemaakt worden. Zoals? Of worden we dan te technisch? Nee. Maar ik ga er eentje uitnemen waar weinig over gezegd wordt. Mm-hmm. Hè. Ja. En dat is eigenlijk de darmflora. Vandaag weten we, maar dat is een heel recente wetenschap, sinds een jaar of 2, 3, dat heel veel dingen in je gezondheid te maken hebben met je darmflora. Dus als je een ongezonde darmflora hebt, dan heb je veel meer kans op diabetes, veel meer kans op kanker, veel meer kans op een hartinfarct en ook overgewicht waar je niet vanaf geraakt. Ja. Nu, even... inpikken, want zo darmflora, iedereen heeft het erover, reclamemakers hebben het over die darmflora, maar wat is dat precies, die darmflora? Oké, wat is dat precies, ja. Dus de darmflora moet je zien, in je darmen leven allerlei kleine micro-organismes en die hebben als functie om je eten eigenlijk af te breken en te zorgen dat wat er niet in je lichaam moet blijven, dat dat netjes eruit gaat, zonder te plastisch te worden. Ja. En ten tweede gaat dat er ook voor zorgen dat eigenlijk de voedingsstoffen uit de voeding gehaald worden en dat je darm via de darmwand het dan kan opnemen. Ja. Dat is eigenlijk hetgeen. Dus die darmflora, dat is eigenlijk gewoon die bacteriën, de gezonde bacteriën die we nodig hebben. Ja. Want bacteriën kunnen ook goed zijn. Ja, je hebt er goede en je hebt er slechte. Hè. Mm-hmm. En dus het probleem is, als je heel veel suiker eet,
dan krijg je slechte. Want die, die suiker gaat ervoor zorgen dat je goede bacteriën eigenlijk overwoekerd worden door de foute bacteriën. Dus dat geraakt daar beneden in de war? Ja. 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 Letterlijk. En, ja, en als dat in de war is, wat doet dat dan met onze veroudering? Want zo de darmen ten opzichte van mijn huid of mijn... Ja. Dus sowieso, wat ik net zei, je krijgt meer kans op diabetes. Nu, dat is een degeneratieve ziekte. Sorry. Dat is een moeilijk woord. Ik dacht van, want ik heb Davy, maar uiteraard. Maar ik dacht, laat eens uitpraten. Ja. Oké. De uitleg komt nog, hè? Ja. De uitleg komt. Ik was al... Ik zwijg, maar... Op het moment dat ik het zei, dacht ik, nee, dat had ik niet moeten zeggen. Nee, oké. Dus een degeneratieve ziekte betekent een ziekte waar je eigenlijk begint af te takelen, vroegtijdig. Hè? Dus bij diabetes heb je sowieso, als je dat niet goed verzorgt, ga je sneller ouder worden. Mm-hmm. Ja? Nu, met die darmflora... Wat gaat er gebeuren? Wat ik daarnet ook zei, als je foute darmbacteriën hebt, dat zijn eigenlijk hele intelligente beestjes en die gaan heel efficiënt alle calorieën uit je voeding halen. En wat gebeurt er dan? Dan ga je eigenlijk verdikken zonder dat je zelfs te veel eet. Ah, ja. Ja, en dan is het ook heel moeilijk om af te kunnen vallen. Dan is dat het probleem met mij. De darmflora. De darmflora. Want ik verdik zonder dat ik te veel eet. Is dat zo? Ja, nee. Dat denk ik niet. Maar ik kan me wel voorstellen dat mensen daar wel last van hebben. Nu, je hebt ook iets meegebracht. En het is, ziet eruit als komkommer. Ja, het is ook komkommer. Soms dan... Ja, kijk. En wat is daar speciaal aan? Of wat wil je daarmee bedoelen of duidelijk maken? Wel, het is zo... om een goede darmflora te bewerkstelligen, zijn er een aantal dingen die je kan doen. Ja. Een van de dingen die je kan doen, is gefermenteerde groenten te eten. Mm-hmm. Ja, en ik zie je al helemaal kijken. Nee, ik vind het prima. En gefermenteerde groenten, dat is eigenlijk groenten die bewerkt worden met zout, gekneed worden. En dan wordt er een gewichtje op geplaatst. En dan worden die eigenlijk al een soort gefermenteerd voorverteerd. Ja. Dat is eigenlijk een gecontroleerde voorvertering. En daar zitten heel veel bacteriën in. Ja. Omdat je dat kneedt met je handen en met dat zout, gaat er heel veel bacteriën in brengen. Die je darm heel makkelijk kan opnemen. En zodoende dat je je goede darmbacteriën gaat voeden om te groeien. Ja. Oké, wil je het proberen? Ja, bijna zo erg als insecten. Dus dat lijkt bijna alsof ik al eens gegeten geweest heb. Eigenlijk wel. Ja, dat lijkt het op, hè. Het is al eens gegeten geweest. Een hele scherpzinnige... Ja, ik ben toch mee, hè. Ja, heel goed, schat. Ja, want ik wou nog zeggen, dat is iets voor mij. Want ik hou meer van zout dan van zoet. Ja. Te veel zout is dan ook weer niet goed, waarschijnlijk. Nu, zo'n suikerverslaving, raak je daar makkelijk vanaf? Hoe lang duurt dat? Nee, een suikerverslaving raak je niet makkelijk vanaf. Het hangt ervan af in hoeverre dat je echt suikerverslaafd bent. Mm-hmm. Hè? Maar je zoekt wel best hulp, omdat het heel moeilijk is. Het lichamelijk is niet zo moeilijk. Mm-hmm. Een week en je bent er vanaf. Hè? Maar het emotionele en het geestelijke is echt wel best zwaar. Dus best, dat hoor ik jou zeggen, hulp zoeken als je net jezelf eigenlijk een beetje herkend hebt in de dingen die je verteld hebt, de symptomen en zo. Ja. Zeer belangrijk om mee te geven. Zeker. En ook, wat ook heel belangrijk is de juiste weg te vinden. Mm-hmm. Omdat sommige mensen hebben echt eerst nood om lichamelijk af te kicken. Andere mensen moeten eerst hun emoties wat onder controle krijgen. Dus dat hangt ook allemaal nog een beetje samen. Dat hangt zeker allemaal samen. Maar hulp zoeken is alleszins de boodschap. Birgit, dankjewel. Heel fijn dat je erbij was.